كل يوم فيه مفاجأة غير متوقعة. كل يوم ممكن يصير شي غلط، بس كل يوم بروح فيه على المدرسة بربح الحرب. Bouw mee aan de toekomst van miljoenen jongeren in conflictgebieden. Keep them going. 3FM, Serious Request. Je had er 10 euro voor over. En noem dat echt vet. Wijnand, we hebben visite. Ja, oh god, ja. Goedemorgen, jongens. Sorry, jongens en dame ook. Ja, kijk, ik kan nu wel heel tof doen. Oh, hey, dit is dit en dit. Maar ik denk dat Limburg jullie me beter kent dan ik. Stel je even netjes voor. Nou, wij zijn B3. B3, hè? Ja, ik durf het niet hard op te zeggen, want straks is het net een ander trio dat ik voor me heb. Mijn naam is Quinn, dus... Christel, hoi. En ik ben Hai. Hallo jongens. W3, ja kijk, we zenden natuurlijk uit vanuit Limburg, vanuit het prachtige Heerlen. Maar we zijn te horen in heel Nederland en verder buiten. Dus we moeten echt even gaan uitleggen wie W3 precies is. Want hier in Limburg en nou, zo verder buiten een begrip. Maar wat doen jullie en waarom zijn jullie hier vandaag? Nou ja, goed, we zijn natuurlijk hier om wat aan te bieden. Dat is sowieso leuk waarom we natuurlijk hier zijn. goed geantwoord. En we hadden rond deze tijd toch eigenlijk niks te doen. Nee, dat begrijp ik niet. Behalve slapen. Ja, oké. Maar we zijn inderdaad Limburgse artiesten. En ja, het klinkt raar, het is bijna kerstmis, maar voor ons begint het eigenlijk allemaal al zo'n beetje. De optredens rondom de carnaval. De carnaval, de vastelavond. Ja. Want wat doen jullie precies op het podium? Wat voor mag ik jullie een act nemen? Wat voor muzikanten zijn jullie? Nou, wij Zo, er hebben, moet heel lang over nagedacht worden. Ja, wat doen we eigenlijk? wij zijn een zangtrio en we hebben eigen muziek, zoals dat mooi heet. Ja? En wij proberen rondom de carnaval op door het jaar heen met passende teksten die bijna allemaal uit hand van de plek komen en de muziek gewoon het volk te vermaken. Ja, maar dat is wel echt feest, hè? Dat is wel de bedoeling. Dat is wel de bedoeling, ja. Soms mensen, dat kan ook natuurlijk een minder feestje tussen zitten. Maar normaal, als jullie er zijn, als W3 binnen is, dan weet je, het feest kan beginnen. Want jullie zijn binnen. Ja. Nou, heb ik het woord veiling al horen vallen. Dus kom maar op, ik ga er even voor zitten. Ja, we bieden een optreden aan. Ah! Dus het is Oké. natuurlijk, ja, voor de hand liggend, maar wel leuk. Dat En is zo. hoe ziet zo'n optreden eruit dan? Moet ik een zaaltje huren en dan komen jullie dan binnen en hossend en hoe gaat zoiets? Nou, we hebben een optreden van normaal gesproken van een half uur, dus Ja. dan houden we dat heerlijk op. En ja, meestal worden wij geboekt door hetzij verenigingen, hetzij bedrijven, bedrijfsfeestjes. En wij hopen natuurlijk dat die bedrijven of die verenigingen Ja. zodat we het record van Dat is heel slim. Want daar gaan, ja, kijk, jullie komen ook allemaal uit Limburg, denk ik. wij zijn Ja. het. Hoe belangrijk is deze week voor Limburg als provincie? Want ik weet niet uit welke steden, dorpen komen jullie in de Venlo? Allemaal uit Venlo. Het is allemaal uit Venlo. Oké, het is echt een Venlo's trio. Dus hoe belangrijk is het voor Limburg als provincie? Nou, ik denk dat het wel op de kaart zet, toch? En als ik zie hoeveel enthousiasme iedereen hier staat. Ja, echt ongelooflijk. Dus, Het is echt ongelooflijk. Het is niet alleen een feestje van Heerlen, het is echt het feestje van de hele provincie en sowieso van heel Nederland natuurlijk. Maar wij krijgen echt het gevoel dat hier de hele provincie al 1,5 jaar helemaal klaar stond om te beginnen. Ja. En dat die 1,5 jaar veel te lang hebben geduurd en dat nu al die enthousiasme eruit komt in 1 week. We zijn ook maandag hier geweest. We hebben op het podium hier naast Ja. met allerlei Limburgse artiesten. We hebben ook gezien hoe... Het is helemaal los daar toen ook. Ja, dat is dus ook even niet. Dat is op de Bongers. heet het, hè? Dat is op de Bongers. Kijk, daar krijg ik dus niks van mee. Maar dat gaat ook de hele dag in zo'n programma. Ja, dat is niet normaal. Ja, fantastisch. Superleuk. Nou jongens, dat optreden gaat op de veiling op 3fm.nl/veiling. Ik neem aan dat jullie ook nog even een klein feestje komen bouwen. Ja, Ga het proberen. We vinden het leuk om voor een leuk contrast te zorgen voor jou. Nou, het laatste uurtje. Nou, ik kan het wel gebruiken. Dus nee, fijn. Dan zou ik zeggen, neem wat even plaats achter de microfoon, soundcheck even kijken of het allemaal goed klinkt. En dan zometeen wil ik dan mijn officiële eerste kennismaking hebben met W3. Dat ben ik wel echt super leuk. Leuk dat jullie er zijn, jongens. Fijn. In het huis. W3, Limburgs helden eigenlijk. Nou kijk, de fans staan buiten al, dus dat is goed. Wat gaan jullie nu precies doen? Want ik heb me op alles voorbereid, behalve op W3. Dus ik weet niet zo goed wat ik kan verwachten. Even heel wat anders. Oké, lekker. Nee, Nou, we gaan nou een liedje zingen. Dat is eigenlijk een combinatie, het is een folkachtig lied. Ja. Combinatie van wals en een beetje springen, een beetje hossen. En het gaat er eigenlijk over dat we lekker met z'n allen het heel erg naar onze zin hebben. En dat we juist heel uitnodigend naar iedereen roepen van... kom eens kieken bij ons. Nou, dat klinkt dus helemaal als het glazen huis, toch? Ja. Nou, als jullie klaar voor zijn, ben ik er klaar voor.
Prima. W3! Die pik onder dat beleveut kan er zien dat er heel wat te doen is. Nee, goed gezond dat het alles in bleut. Al die ertjes die kriegen zonder joekzige scheut. Kom eens kieken bij ons, die wegen werden. We hebben het niet van ons leven. Wie de lui onder ons zich geen amuseren. En ons een lach kunnen geven. En dan is het zoveel. Mensen, we kunnen weer echt vast geloven beleven. Even dingen zien plezier. Voeten op binnen. Lot zijn net de gaas kunnen geven. En dan kunnen we net zien weer. Dan kunnen we in de rij. Hey, hello, hey, waar is de wereld bij? Hey, vief, Dobie, alle handen even in de lucht. In de runde, en dan doe ik het nog. La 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 la. La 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 la. Hol door de bol, door het hoekbond al goed. En een dokter is hoe het wel ga je. Dit is de goal door de zuivere bloed. En de rest lijkt me snel om door de joeksig gemoed. Kom eens kieken bij ons, die wegen weren. We hebben de tijd van ons leven. Wie de lui onder ons zich geen amuseren. En ons een lach in de geven. En dan is het zoveel. De mensen, we kunnen weer echt vast geloven beleven. En door weer zien plezier. Voeten op binnen, lot zien dat we gaas kunnen geven. En dan kunnen we net zien weer. Dan kunnen we in de rij. Hey, hello, hey, waar is de wereld bij? Hey, wie, Dobie, alle handen even in de lucht. In de runde, en dan doe ik het nog. Mocht je net wakker zijn geworden en denken, wat de fuck, waar ben ik nou in beland? Je luistert gewoon naar 3FM. En dit is het Venlo's trio W3. Ja, ik wil nog wel wat meer. Mooi. Zit er nog meer in het vatje? In het vaatje? Omdat dit het laatste, of het meest late en het meest vroeg optreden ooit van W3 is. En volgens mij kunnen we dat alleen maar doen met een nummer waarin we bezingen hoe mooi niet alleen jullie actie is, maar alle acties die eromheen zijn. En dan roepen we eigenlijk wat een mooie dag. En we zingen dan vandaag. Is het fantastisch dat dit thee bestijdt. En dan de noem wordt nergens anders meer dan bij. En vreemde denken, waar is geloof nog aan de hand? De gekke wassen lopen in het Limburgsland. Het geit die nog al jeuken als het woord al klinkt. We zien de was te lopen als een groot geschenk. En gij zult het beleven, maakt er dan wat van. Alles en ook iedereen is in het band. Van wassen neus het festijn. Van alle bonte kleuren ben jij. Hey, het is vandaag een dag. De van ons en ook Nederboel, die is geslaagd. Want al het gooien kan vandaag weer een dag. S'nachts lekker
met stampen voor de komende toer. Het is van het regenen daar, leven Oost en Ooit, Breda, Bol, die is geslaagd. Want al het gooien kunt vandaag weer een dag. Strakkers, lekker op bed, oertjes lopen, ogen open en opgelet. De dag de buurt nog verder dan ver. De vaste lopen is veel als je van hebt. De vaste lopen is meer dan dat. Yo! Hey, hey! Dat is een vroege morgen. Maar dan gaan we springen. 1, 2, 3. Vandaag. Hop, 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 hey, hey. Vandaag. Vandaag. Ik kan garanderen dat het morgen buurt. Net zo wie vandaag precies hoe wie het huurt. Ja, ik weet het zeker, morgen weer de top. Wie gooien dan gewoon het schaken bovenop, dus wie vandaag doet het niet. En weet dan nog als ze dan nog sleep. 1, 2, 3. Het is van dagen en dag. Even Oost en Ooit, Breda, Bol, die is geslaagd. Want al het gooien kan vandaag weer de dag. Strakkers, lekker op bed. Oertjes lopen, ogen open en opgelet. De nieuwe dag, de buurt nog verder dan ver. De vaste lopen is weer als je van hebt. De vaste lopen is meer dan dat. Heerlijk, mag ik het horen voor WD? Fantastisch, jongens. Wat heerlijk. Ik heb even het bloedheet ook. We hadden hier volgens mij de vroegste Polonaise ooit. We hebben volgens mij tot nu toe nog nooit zo'n vroege Polonaise gehad. Voor een Polonaise is het nooit te vroeg. Dat is waar, dat is waar. Hey, onwijs bedankt. Superleuk dat jullie er waren op dit vroege tijdstip. Het was inderdaad even iets anders dan dat ik normaal gewend ben om 5:30 ochtends. Maar goed, dat komt wel weer de rest van de dag. Ja, en dit hoort er ook bij. Dit is Limburg, toch? Absoluut. Dit is Limburg tot top. WD, dankjewel. Veel succes verder. Ja, dankjewel. Dat zullen we nodig hebben. Wil je deze...